Hallo, het laatste filmpje in deze module gaan we het hebben over de schitteringen. We hebben eerst al die signalen mooi ingevuld en op een rijtje gezet. Vervolgens gekeken naar de triggers, de dingen die ons naar vechten, vluchten of shutdown helpen. En nu gaan we kijken naar de schitteringen. En dat zijn met name de dingen die ons omhoog brengen. Om het zo maar even te zeggen, weer terug naar veilig brengen. Of in veilig houden. Dat is wat je hierboven beschrijft. Het zijn de schitteringen die jou in veilig houden. Nog eventjes opnieuw, de schitteringen. Het zijn 5 onderdelen. Het zijn enerzijds de glinsteringen, zoals die binnen de polyvagaaltheorie beschreven worden. Glinsteringen wil zeggen activiteiten die je fijn vindt om te doen. Vervolgens daarnaast zijn de schitteringen ook specifieke manieren om veiligheidssignalen aan jezelf te geven. Specifieke veiligheidssignalen die voor jou persoonlijk werken. En we hebben in het begin, in de module van het zenuwstelsel, heb ik je een lijst met algemene veiligheidssignalen gegeven. Een algemene manier om energie in je lijf uit te laten gaan. Degene die daarin voor jou werken, dat zijn jouw specifieke veiligheidssignalen. Vervolgens de specifieke manier om energie in je lijf uit te laten gaan. Ook vanuit die lijst gekeken, wat is daar dan precies, wat werkt voor mij. Daarnaast de hulpbronnen. En de hulpbronnen, dat is eigenlijk een vergroting van de veiligheidssignalen of de energie. Manier om energie uit je lijf te laten gaan. Of vergroting of verbastering. En dat is bijvoorbeeld een veiligheidssignaal voor mij is bijvoorbeeld warmte. Ik word rustiger en voel me veiliger als ik het warm heb of bij warmte om me heen. Een hulpbron voor mij is dan in bad gaan zitten, bijvoorbeeld in een lekker warm bad. Dan kan ik dan helemaal tot rust komen. Een andere hulpbron is een kopje warme koffie. En ook nog maar een lekker geurtje, liefst hazelnootgeur. Omdat ik daar heel rustig en veilig van word. Dat is dan ook een hulpbron die ik kan gebruiken. Een ander voorbeeld, ik beweeg graag. Dat hebben jullie al gezien. Maar op het moment dat ik in vechten vlucht kom, dan krijg ik heel veel last van mijn energie in mijn lijf. En moet die energie ook echt mijn lijf uit. Dus dan moet ik gaan bewegen. Kan ik doen door bijvoorbeeld te dansen. Of te voetballen. Of een stuk te gaan wandelen of te gaan fietsen. Een hulpbron voor mij is bijvoorbeeld ook een schommelstoel. Omdat ik daar dan ook wat in kan bewegen. Of een bureaustoel waar ik lekker op kan draaien. En op het moment dat ik merk dat ik wat meer in vechten vluchten zit, maak ik daar veel meer gebruik van. Veel onrustiger op die stoel. Soms vervelend voor anderen, maar voor mij is dat een manier, een hulpbron om mijn energie makkelijker mijn lijf uit te krijgen. Dus dat is het verschil tussen die specifieke signalen en de hulpbronnen. En als laatste van de schitteringen, als je hebt die glinsteringen, de activiteiten die je fijn vindt, je hebt de specifieke veiligheidssignalen, specifieke manieren om energie in je lijf uit te laten gaan. Je hulpbronnen en als laatste heb je de positieve dingen ook bewust kunnen waarnemen. Dus echt voelen van, hé, hier word ik blij van, dit vind ik fijn en ik merk dat in mijn lijf. Die heb je ook echt nodig in je schitteringen, want anders kun je van alles om je heen hebben staan wat je heel fijn vindt, maar dan ga je niet terug naar veilig. Die 5 samen zijn onderdeel van de schitteringen die kunnen zorgen dat je weer naar veilig gaat en die je welzijn verbeteren. Ik heb er al een aantal opgeschreven. Ik heb geleerd van de vorige keer dat ik niet ondertussen moest schrijven. Maar het kan best zijn dat ik er daar nog een paar bij moet schrijven. Een van de schitteringen die voor mij heel goed werkt is suppen. Bijvoorbeeld lekker op het water met de sup in de stilte. Dat is een schittering die zorgt heel gemakkelijk dat ik vanuit vechten, vluchten terug kan naar veilig. Het is er overigens ook eentje die mij in veilig zou kunnen houden als ik me al veilig voel. Dus ik zou hem op 2 plekken kunnen neerhangen. En waarom ik het nu niet doe, is omdat ik de dingen die ik hier doe ook weet dat die me ook in veilig houden als ik daar al zit. En ik hier dus meer de dingen neerzet die hier niet werken. Zo maar even te zeggen. Of die niet voldoende werken. Warmte, noemde ik net al eventjes, dat is een schittering voor mij. Die ik ook wel actief zelf kan doen. Ik ga deze even iets hoger hangen. Die zit hier bij mij wel op de grens. Want het is er ook eentje die ik wel snel nodig heb. Op het moment dat ik ga zakken in vechten vluchten is warmte wel de eerste waar ik behoefte aan heb, om het zo maar even te zeggen. Een van de hulpbronnen die ik net al noemde, een kopje koffie met hazelnoot. Het is er eentje die bij mij zorgt dat ik veilig blijf.
soms, als ik hem combineer met andere schitteringen, kan die me ook wel uit vechten vluchten halen. Maar het is er vooral eentje die zorgt dat ik in veilig blijf. Die net zo aan het begin van vechten vluchten nog effectief is. Maar hieronder heb ik daar niet meer zo heel veel aan. Knuffelen met mijn partner of met de hond. Met de kinderen soms ook, maar ik wil niet de kinderen specifiek inzetten als ik me slecht voel. Dus daarom heb ik die er eventjes niet bij geschreven. Maar dat zou ook kunnen. Is er eentje, ik plaats hem nog wat meer naar beneden. Dat is er bijvoorbeeld eentje die ik heel goed kan gebruiken als het mezelf niet meer zo goed lukt om te reguleren. Dan heb ik die co-regulatie, noemen ze dat dan. Hè? Dat je gaat reguleren aan een ander. En dan heb ik die co-regulatie nodig. Spelen met de kinderen. Is er ook eentje die voor mij goed werkt. Die moet ik wel al een beetje hoger doen. Omdat die me hieronder niet meer zo goed lukt. Niet zo gemakkelijk. Dan sta ik daar niet zo voor open. Maar hier is die heel effectief. En dan kan ik over iets totaal anders in vechten vluchten zitten. En dan denken, meestal heb ik dan ook helemaal niet het gevoel dat ik wil gaan spelen met kinderen. Want ik ben vooral wat opgedraaid en wat vervelend, zal ik maar zeggen. Maar ik weet wel dat dat werkt. Dus dat is wel iets wat ik dan toch bewust kan kiezen. Om met de kinderen in hun spel mee te gaan. En bijvoorbeeld lekker in een potje te gaan voetballen. Of buiten te gaan steppen. Of iets dergelijks. Of samen te gaan tekenen. Of een spelletje doen. Wandelen is er eentje die voor mij heel goed werkt. Die houdt mij in veilig ook. Maar die helpt me ook als ik aan het zakken ben. In bad gaan. Dat is er eentje die ik ook hier onderaan hang. Want die helpt mij ook echt wel om uit mijn shutdown te komen bijvoorbeeld. Die kan ik ook al eerder inzetten. Maar hier heb ik hem wel echt nodig, zal ik maar zeggen. Dansen. Bewegen, die energie mijn lijf uit laten gaan. Die kan ik ook goed gebruiken. De zon voelen, dus die positiviteit waarnemen. Dat is er eentje die mij helpt om in veilig te blijven. Echt bewust stilstaan. Oh, lekker die warmte van de zon. En even de zon inademen, bij wijze van. Wat er ook gebeurt als ik me fijn voel, of wat voor mij een signaal is dat ik iets positiefs waarneem, is dat mijn hoofd ergens naartoe draait. En dat ik dat dan kan opmerken. En ik denk, oh, ik wil daar naartoe. En daar is blijkbaar iets leuks. Ja, dat is een signaal voor mij dat ik moet kijken, waar wil mijn hoofd nu zo graag bij zijn? En kan ik daar dan ook naartoe? En soms gaan ook mijn schouders en mijn bovenlijf al mee. Dat zijn schitteringen. Dus dit zijn verschillende schitteringen die ik neerhang. Maar bij deze vooral zorgen dat ik in veilig blijf. En deze en het bovenkant zorgen zelf, die ik zelf kan doen. Om te zorgen dat ik vanuit vechten vluchten weer makkelijk naar veilig ga. En hieronder komen dan de dingen waarin ik soms anderen voor nodig heb. Omdat het mij dan niet zelf genoeg lukt. Wat ook helemaal prima is en heel menselijk en heel normaal. En dan moet je even andere dingen inzetten. Kijk, in bad gaan is ook nog wel iets wat ik alleen doe. Maar het is wel passief, zeg maar. Ik heb een hulpmiddel daarvoor nodig. Dat is passiever dan gaan dansen. Dus dat doe ik dan hier. Want als ik helemaal verslapt ben, als zo'n zak in de stoel zit, dan kom ik echt niet tot dansen in één keer. Nou, dan kan het wel zijn dat ik eerst in bad ga en daarna ga dansen. Zodat ook die energie, want als ik vanuit die shutdown terug ga naar vechten vluchten, dan moet meestal ben je hier heel slap. Komt er hier in één keer weer heel veel energie. Die energie moet je lijf ook uit om weer terug naar veilig te kunnen komen. Dus dan zou ik in bad kunnen gaan, vervolgens lekker kunnen gaan dansen. En dan buiten gaan wandelen en ook echt weer bewust de zon voelen die ik hier niet meer gevoeld zou hebben. Dus ik zou die ook als signaal kunnen opschrijven. Als ik het niet meer voel, dat de zon lekker schijnt, is ook een signaal bij mij voor shutdown bijvoorbeeld. En die kan ik nog wel in vechten vluchten voelen, maar dan doe ik er niks mee. Maar hier kan ik er echt van genieten. Dus dat is ook weer een mooi signaal die je daarin zou kunnen meenemen. Maar dit is hoe de schitteringen werken. Dus ik wens je heel veel succes om die voor jezelf uit te werken en in kaart te brengen.